Intersectionaliteit is een benadering die de samenloop van verschillende discriminatiegronden bij één individu en de dynamiek die daaruit ontstaat beschrijft en zichtbaar maakt. Intersectionaliteit is een theorie die vooral binnen het antidiscriminatierecht is uitgewerkt door Amerikaans professor in rechten, mensenrechtenactiviste, zwartfeministe Kimberly Crenshaw. Bij intersectionaliteit gaat men ervan uit dat er dus verschillende vormen van discriminatie bestaan en dat die verschillende vormen bij één persoon of één individu kunnen samenkomen. Ik zal een voorbeeld geven. Denk aan een zwarte vrouw die tijdens een zoektocht naar een job op de arbeidsmarkt structureel gediscrimineerd kan worden op basis van haar gender en ook op basis van haar huidskleur tegelijkertijd. Dit is anders dan voor een witte vrouw die ook tijdens een zoektocht naar een job op de arbeidsmarkt vooral structureel gediscrimineerd zal worden op basis van haar gender. Elk individu bestaat uit een kruispunt aan identiteiten en sommige van die identiteitskenmerken kunnen uitmonden in een structurele achterstelling juist door discriminatie. Intersectionaliteit of kruispuntdenken handelt dus niet alleen over gender of ras als identiteitskenmerken, maar het gaat ook over andere identiteitskenmerken zoals bijvoorbeeld leeftijd, zoals seksuele oriëntatie, fysieke beperking of socio-economische klasse bijvoorbeeld.